telefoon zei ze, Ruud, ik ga die tekst mee. Heel lang aan het praten. Ik ben al heel aan het praten, maar ik ben die tekst kwijt. Wanneer is de meisje zo kleur? Oh ja, en als jullie man die zit wel eens achter de piano en dan bouwt er een veske en dat liep het dan soms nergens op, dus dan schreeuwen er oud materie in. En dan schreeuwen er raas ik dat er het oostwam had en dat dochter dan natuurlijk braaf. Ja, we zijn elkaar 20 jaar getrouwd, dus dan weet het ik wel tijd dat hij een keer naar me lustert. Ik wil jullie ondertussen een beetje souffleerd. Ik weet geen tekst meer. Ik heb hier koffie in de hand, dat is klein heet, heet dat. En er zit een vliegje in, die haal ik er nou even uit. Dat won net. Ondertussen staan er heel veel mensen achter mij die wil ik graag, dus ik zie dat net lang meer mooi zien. Dus zit weer even wat ons het waren en die zit.